Die is kwaad omdat Ilio Keijse, een van zijn renners, uit de ronde is gezet na een suggestieve foto. Dat is typisch Ilio. Altijd proberen moppen uit te halen. Dat is eigenlijk al begonnen van als hij klein was. Pas op, dat zijn slechte jongens. Het is gewoon een hele slechte grappenmaker. Even kijken. Verjaardagsfeestje. Kijk. Oké, elke beurt. We zus doen verschieten. Hup. Schouder op vier plaatsen gebroken. Zie de mop niet, hè? Kijk hier, dat was op de verjaardag van een vriendje. Hij wou zijn gezicht in de taart duwen. Kijk, hè? Bam! Mislukt. Dat is Ilio. Te voet uit, hè? Zo, die hebben boven u in stapelbed een beetje pesten. Zie je? Hup! Kijk, allemaal in zijn gezicht terug. Juist gelijk deze week. Toen het te beginnen koersen is, is het helemaal misgelopen. Vorig jaar, de Phil Gilbert, hè? De remblokken ingesmeerd met bruin zeep. Hop! Knieschijf gebroken. Plezant, hè? Of hier? Een Giro. Laxeermiddel in Tom Dumoulin zijn drinkenbus gedaan. Kijk. Ja, hij moet poepen. Allee. Ik weet dus ook niet van wie dat hij dat heeft, hè? Van mij alvast niet, hè? Ik ben ook een grappenmaker, met dat verschil. Mijn grappen lukken altijd wel, hè? Iliootje. Wakker worden. Ilio. Het gaat toch van u moeten komen, zo, denk ik. Die slechte moppen van Ilio. Wat zal zijn? Gefaft! We zijn twee onnozelaars wijzen, hè? Soms. Hè? Ja, het zou kunnen dat hij dan een beetje van ons heeft opgestoken, natuurlijk. Hè. Bij ons de hele dag door, practical jokes. Hé, wat zeggen wij? Een dag niet gefopt? Is een dag niet geleefd? Zijn eerste mop was een goeie. Ja, het zou wel zijn. Ja. Je is verdorie 4 weken te vroeg geboren. Ja. Toen had hem al schoenlijzen. Ja. En waren wij nog niet klaar, hè? Zaten wij daar. Kinderkamer niet af, geen congé gepakt op het werk. Allee. Dat was smerig, hè? Maar toen hebben wij heel goed voor raak genomen, hè. Wat heb je dan? Wem die wat? We hebben toen Ilio genoemd. Zeg, mannen, wil je gewoon anders de kinderkamer van Ilio even zien? Dat gaat ook heel veel duidelijk maken. Ja? Allee, kom. Gaan jullie maar eerst. Oh! Fuck! Gepopt! Iliotje, met al wat er gebeurd is, onthou, de mama en de papa zijn sowieso trots op jou. Ja. Gepopt! Dat is niet waar!